leuk aan mijn beroep? Ja, dat is ik denk de afwisseling. Het is een heel breed vakgebied. Ja, water, gas, sanitair, dakbedekking, metalen dakbedekking, dat wordt allemaal bij installatie. Ja, dat maakt voor mij denk ik het leukste. Jeroen is echt een vakman en een passie voor zijn vak. Als je weet hoe dat hij hier te werk gaat, alles wat hij ziet, bedenkt hij al, zit dat wel goed? Kijk je naar, nou, het topper. Hij is stressbestendig, hij werkt rustig en uiteraard hartstikke netjes. En hij was toch vanmiddag zeker anderhalf uur voor de tijd klaar. Vandaag was de laatste dag van de competitie. We hebben hier achter mij de hele badkamer vandaag gemaakt. Dat was vandaag module C de bedoeling. En afgeperst de verwarmingssysteem en koudwaterinleiding aan de andere kant. Hoorde ook bij vandaag erbij. Dat was in ieder geval goed, dat weet ik al. En de rest, dat wordt dadelijk nagemeten. Ik heb zoveel tijd over dat ik alles vijf keer gemeten heb. Dus ja, vandaag zit het even wel goed. Het moeilijkste was denk ik toch wel de eerste dag. Je moet er even inkomen, je moet er even aan wennen, een beeld krijgen wat je allemaal moet maken. Maar ja, als je er eenmaal doorheen bent, dan gaat eigenlijk alles vanzelf. Jeroen heeft het heel goed gedaan. Hij heeft maar een paar punten laten vallen. En hoe het vandaag gedaan heeft, weet ik niet, maar hij liep wel voor op de rest. Hopen een heel goed resultaat natuurlijk. Ik weet wel, Oostenrijk is een hele sterke concurrent. Er zijn landen bij waar je ziet, daar is eigenlijk geen concurrentie meer. Maar ja, we hopen op het beste resultaat natuurlijk. Ik denk wel dat hij iets rond zijn hals krijgt. Jeroen gaat de gouden plak halen.